wij gaan gezwind verder. En Bert Toussaint is de volgende spreker. Namens Rijkswaterstaat, in het kader van rentmeesterschap, een hele belangrijke actor. Maar Bert is corporate historian en werkte al aan heel wat publicaties en tentoonstellingen mee. Alsjeblieft. Ja, dankjewel. Ja, we hebben al heel wat gehoord, dramatische beelden en ook gezien hè, over wat er vorig jaar in juli gebeurde in 2021. Een hele grote wake-up call voor Nederland, België en natuurlijk Duitsland. Hier nog niet genoemd, maar het zwaarst getroffen vorig jaar. Ja, dat was natuurlijk evident, hè? Een episode met veel te veel water, wat heel veel problemen gaf. En wat zich ook heel plotseling voordeed. Maar een paar weken geleden stond er een stuk in de NRC Handelsblad met precies een omgekeerd verhaal. Hè? Deltares, het Nederlandse Kennisinstituut op het gebied van water, had samen met een aantal drinkwaterbedrijven een scenario-studie gedaan naar de toekomst van de Maasafvoeren. En die stemde ook niet heel erg optimistisch, want de zomerafvoeren, met name augustus, september, dus ook begin van het najaar, die zouden gaan afnemen. Hè? Die zijn nu al laag, maar die worden nog lager. Kortom, is dan nog wel in zo'n scenario, na 2050 zou dat dan vooral acuut gaan worden, kunnen gaan worden, is dan nog de drinkwatervoorziening voor miljoenen mensen gegarandeerd. Dus tussen die twee uitersten gaat mijn verhaal zich bewegen. Te veel water, te weinig water, hoe die balans te garanderen en zoveel mogelijk te optimaliseren. Ja, het is al even genoemd door de vorige spreker. Het reguleren en het normaliseren, wat zo zichtbaar is geworden in het Nederlandse rivierlandschap, maar ook overal in Europa zichtbaar is, dat was ook in dit gebied, zij het wat later dan bij de Rijntakken, aan de orde van de dag. Wat was er aan de hand? Wat is dat reguleren en normaliseren eigenlijk? En wat heeft dat voor gevolgen? Het heeft te maken met een internationaal gedragen geloof, een paradigma, een kennisparadigma, onder civiel technici, dat je inderdaad die rivierstroming moet beheersen. En wel zodanig dat er geen overstromingen meer zijn, of althans dat die zoveel mogelijk kunnen worden opgevangen. Maar ook, en dat is nog niet aan de orde geweest, dat de rivier ten alle tijde bevaarbaar moet blijven. Dus je moet eigenlijk combineren twee functies die soms heel lastig te combineren zijn: veiligheid en bevaarbaarheid. En bevaarbaarheid wordt dus in de 19e eeuw ook een steeds belangrijker issue met de industrialisatie. Tim heeft er vanmorgen al prachtige plaatjes van laten zien. Die industrialisatie die in België al zo vroeg begint, veel vroeger dan in Nederland. En die dus ook met zich meebrengt dat die bevaarbaarheid van ook de rivieren, er worden kanalen gegraven, maar ook rivieren, veel belangrijker komt, hoger op de agenda komt. Dus reguleren heeft te maken met het regelmatig maken van de afvoeren. En hoe doe je dat? Dat doe je door één doorgaande vaargeul te creëren met zoveel mogelijk diepte. En alles wat daarvan afhoudt, af te snijden. Dus zijgeulen die moeten worden gedicht. Het zomerbed wordt versmalt. Dat doen we in Nederland met bekribbing. En dat kun je hier op het plaatje zien. Maar ook elders in West-Europa is dat heel goed te zien. En als zo'n rivier gereguleerd is, dan worden er normaalbreedtes vastgesteld. Inderdaad, dat is natuurlijk een normatief begrip. Wat is dan normaal? Daar denken we nu wat anders over. Dat gebeurt dus ook vanaf 1850. Voor elk riviervak in Nederland is een vastgestelde normaalbreedte. Bij Lobith is dat 360 meter. En dat loopt dan zo af, zeg maar als een
een regelmatig gegeven neemt dat dan toe. En bij Rotterdam is het 600 meter. Dus dat afvoerend vermogen, daar gaat het dan om. Hè? Dus die rivier moet een machine worden die regelmatig dat water kan lozen. In alle omstandigheden. Een afvoermachine. En dat afvoerend vermogen, dat doe je dus door in te grijpen in dat riviersysteem. Maar dat doe je ook door veel baggeren. Hè? We baggeren ons een ongeluk. Ook niet altijd zonder gevolgen, hè? Want daardoor krijg je weer bodemerosie. Maar goed, daar doe je het mee. Hè? Dus die combinatie van technieken is dus heel wezenlijk. Ja, in dat normaliseringsdenken, daar past dus nog een complement. Hè? Naast het ingrijpen in dat riviersysteem aan zich, kijk je dus naar de bovenloop en naar de benedenloop. Je kijkt dus ook, waar zijn de mondingen? En wat doe je met die mondingen? Want als het ergens halverwege gaat stokken, krijg je alsnog grote problemen. Dus je moet van begin tot eind zo'n rivier gaan aanpakken. En dat gebeurt dus ook met de Rijntakken en ook met de Maas. Dat is eigenlijk de eerste grote ingreep die Rijkswaterstaat doet in het Maasgebied, is gewoon een nieuwe monding maken. En dat is de Bergse Maas geworden. Een nieuwe gegraven rivier, die in 1904 klaar is. Je ziet ook op prachtige plaatjes dat daar met heel veel baggermateriaal en heel veel nieuw technologie dus, die scheiding van Maas en Waal, die daarvan het gevolg is, je kan het op het kaartje zien, gestalte heeft gekregen en de Maas dus verlegd wordt naar de Biesbos. Nou, wat heeft dat voor gevolgen voor Limburg? Nou, ook heel veel, hè? Want je ziet inderdaad dat door die scheiding van Maas en Waal, die Bergse Maas, dat die rivierafvoer al wat meer vloeiend worden. Dat wordt wat regelmatiger. Dat lijkt dus effect te hebben. Ja, maar ja, de Maas is een verhaal van minimaal 3 landen, natuurlijk Frankrijk, maar dat hebben we vandaag niet heel erg in de picture, maar zeker natuurlijk België en Nederland wel. En wat daar gebeurt in België en in Nederland, dat gaat interacteren. Steeds meer interacteren ook, want je ziet dat er in België, Tim Soens vertelde al over de industrialisatie, dat er grote plannen komen, bijvoorbeeld in Luik, om die Maas te gaan gebruiken voor transporten, dus het aan- en afvoer van goederen. Daar worden stuwen gemaakt, ook al gezien vanmorgen, prachtige dingen. Maar in Nederland blijft dat natuurlijk niet onopgemerkt. Er wordt gezien, en ook met groeiende verontrusting gezien, dat België eigenlijk voorop gaat lopen in dat hele aanpakken van dat Maasgebied. En hoe moet dat dan met de Nederlandse economie? Dat wordt dus steeds meer de kwestie in Limburg, maar ook in bijvoorbeeld de Tweede Kamer. Ja, een van de aanleidingen om met elkaar te gaan praten en het Maastraktaat te gaan sluiten is dat België van plan is om een Albertkanaal te maken. Nog steeds heel belangrijk en dat is ook een uiting weer van dat economische moderniseringsproces in België. Dat Albertkanaal, dat betekent wat voor het verdelen van het Maaswater in de regio. Dus je krijgt wateronttrekkingen en daar wordt een spelregelkader voor ontwikkeld. Nou, dat is eigenlijk het eerste van een lange reeks besprekingen tot op de dag van vandaag, want we hebben een technische Maascommissie, waar België en Nederland vertegenwoordigd zijn, Nederland door Rijkswaterstaat. En dat is ook heel erg belangrijk, omdat we gezamenlijke opdracht hebben, om dat Maaswater zo goed mogelijk te verdelen. Dat is eigenlijk een constante, ook in de geschiedenis tussen Nederland en België vanaf 1850. Ja, nou, we zien hier een paar plaatjes hier van een overstroming, maar het tegenovergestelde komt ook voor. Dit is Maastricht. En het is daar bijzonder gezellig toeven, alleen water is er niet. Hè? Dus je ziet eigenlijk dat hele verhaal waar ik net mee begon, die droogte en
het teveel aan water een constante is in de geschiedenis. Hoe om te gaan met die waterstromen? Ja, ik zei al, dat economische verhaal, dat gaat overal doorheen spelen. En Nederland industrialiseert enkele decennia later dan België. En zeker als het echt een hele grote business gaat worden, pas na 1860 ongeveer. Maar dan gaat het ook heel hard. Je ziet dat de economische belangen in België eigenlijk steeds ambitieuzer worden als het gaat om die kanalisatiewensen. En in 1901 komt er een plan vanuit Luik om een nieuwe vaarweg te maken van Luik naar Rotterdam. Maar niet langs de Maas, maar langs de Zuid-Willemsvaart en nog een aantal andere nieuw te graven tracés. Dat is heel verontrustend nieuws, vinden de Limburgse industriëlen. Dat kan absoluut niet doorgang vinden zij. En zij gaan een vereniging oprichten. Dat is de Maasvereniging. En er worden ook Nederlandse ingenieurs aan het werk gezet om te gaan kijken naar kanalisatieplannen. Want inmiddels is er steenkool ontdekt. Dat is de zwarte band die we hier zien op de prachtige kaart van de Maasvereniging. Die zwarte band, dat is natuurlijk steenkoolwinning vanaf 1899. En die steenkoolwinning die wordt gekoppeld aan het Maastransport. Dat wordt een heel belangrijke koppeling. Kortom, stof genoeg om het gesprek opnieuw aan te gaan. En dat gebeurt dan ook. En er komt een gemeenschappelijke commissie, Nederlands-Belgische commissie, en er komt een kanalisatieplan. Het duurt 6 jaar praten, maar dan is er inderdaad een plan met een aantal hele belangrijke aanbevelingen. Bijvoorbeeld, hoe breed moet zo'n vaarweg zijn? Nou, ongeveer 60 meter is dan het idee. En als je dan stuwen gaat maken, er wordt gesproken over 14, 15 stuwen, dus echt heel veel, zowel aan de Belgische als Nederlandse kant. Waar moeten die dan aan voldoen? Nou, dat is dus een hele moeilijke puzzel. Men gaat kijken in het buitenland. Waar zijn dit soort stuwen, die dus die enorme afvoeren aan moeten kunnen, die ook moeten kunnen werken als het water heel snel stijgt, in een paar uur tijd. Wat voor technologieën heb je dan nodig? Kortom, de Maas staat op het punt om echt grootschalig aangepakt te worden volgens de Technofix. Dat vanmorgen al genoemd is, laat ik die term dan ook maar gebruiken. Dat kun je inderdaad echt wel zo zien. Men gaat de nieuwste kennis vergaren in het buitenland, in Zwitserland, Duitsland en Engeland. Ik zei al, een groot kanalisatieplan en een lateraal kanaal, omdat de grens Maas niet te bevaren is. Nou, hier heb je dan een aantal van die ingewikkelde constructies. Dit is het ene deel, dit is nog het minst ingewikkelde. Dit zijn zogenaamde Poiré-stuwen, maar die werken eigenlijk allemaal volgens heel veel bewegende delen. Eigenlijk zijn dat allemaal kleine eenheden en die zorgen ervoor, die kleine eenheden, dat je vrij snel kunt handelen. Als dat water stijgt, dan kun je snel ingrijpen in een paar uur tijd. Dat is eigenlijk het Poiré-systeem. Het andere systeem is het systeem met grote schuiven, Stony-schuiven. En die twee worden eigenlijk allebei gebruikt. Er wordt heel veel gepuzzeld en heel veel gediscussieerd binnen Rijkswaterstaat en buiten Rijkswaterstaat, wat nou eigenlijk de optimale oplossing is. Maar die grote, robuuste Stony-schuiven met een paar doorvaartopeningen, of openingen om het water door te laten, dat moet ik eigenlijk zeggen, dat wordt als de beste uitgekozen. Ook omdat men daar in Zwitserland, maar zeker ook in Duitsland, veel succes mee heeft. Er zijn ook Duitse fabrikanten, zoals in Dortmund, die dingen kunnen maken. Nou, hier zie je een van de overbekende stuwen in het landschap. Prachtig plaatje, ingekleurd plaatje. En dan zie je dus
een gemengd systeem. Het werd opgedeeld in die 2 technologieën, komen samen. Die poiré-stuwen, die hebben dan schotten, dat is helemaal boven. En daar zitten van die kleine schuiven tussen. En die hangen aan jukken. En die jukken die kun je klappen. Als het nodig is, dan kunnen die jukken weggeklapt worden. En dan rechts heb je de Stony-schuiven, dat zijn grote, robuuste dingen. En wat ik al zei, daar hangen schuiven tussen, die bewegen met rolwagens. Dat is een heel nieuw systeem, is ook zeer onderhoudsgevoelig. Maar het grote voordeel is daar, en daar wordt dus ook een beheersregime opgezet, dat je bij verschillende waterstanden verschillende dingen kunt doen. Dus bij lage waterstanden, dan zijn die schotten, die staan erop, links. En ook de schuiven zijn dicht, links dus bij de poiré-kant. En dan wordt alles geregeld met de Stony-schuif. Nou, als je dus boven de 1000 kuub komt, dan gaan die schotten eraf. En als je boven de 200 kuub komt, dan gaan die schotten eraf. En als je boven de 1000 komt, dan worden alle systemen opgetrokken, omhoog getrokken. En dan kan de watervloed snel passeren. Hier zie je een paar voorbeelden in Roermond. En dit is natuurlijk een variant op het verhaal, want men had dus een aantal van deze stuwen inmiddels gemaakt. Ook met dank aan Duitse technologie. En toen kwam men bij Graven. En daar was een speciaal probleem, want daar is het verval van de Maas groter. En men had eigenlijk de angst van als we hetzelfde kunstje gaan doen als bij Linnen en Sandbeek en zo, Belveld en Roermond, dan gaat dat problemen opgeven voor de soliditeit van de constructie. Dus men heeft toen gedacht, we gaan het anders doen. We gaan een brugstuw maken. Was bovendien erg handig, er was net een nieuwe verkeersweg gekomen. Dus dat heb je dan ook geregeld. En die brugstuw, dus dat is het bovenste deel, dat zorgt ook ervoor dat die hele constructie bij elkaar blijft. Dus dat geeft heel veel soliditeit aan die hele constructie. Ja, bij Borgaren komt weer een variant. Daar krijg je een afvoeropening met wielschuiven en een verstelbare klep. Dus die technologie ontwikkelt zich steeds verder. En die verstelbare klep brengt dus meer, zeg maar, brengt dus ook weer meer verfijning in dat hele regime. En het Julianakanaal dat in 1935 klaar is. Dat is het ene deel van dat verhaal. Het andere deel, dat wordt acuut na de grote overstromingen van 25, 26. En daar gaat, dat zagen we al in een van de plaatjes van de vorige spreker, die bochtafsnijdingsgedachte, die gaat dan werkelijkheid worden. Je ziet hier rechts de oude bocht en links zeg maar de bocht die verkorting heeft teweeggebracht. Verbreding en verdieping van het zomerbed. En een nieuwe stuw is dan nodig, want, bij Lid is dat, anders zou de scheepvaart wellicht hinder ondervinden van de geringere diepte, is het idee, in dat gedeelte van de Maas. En een van de overlaten wordt opgegeven. Het gaat allemaal, zeg maar, om die machine van de Maas, die beter moet gaan afvoeren. En dus ook overstromingen moet zien te voorkomen. Nog meer technologie wordt er ingestopt met het waterloopkundig lab. En dan zijn de Maaswerken klaar. Maar dan krijg je een ander verhaal en een ander geluid. Je krijgt milieubewegingen al in de jaren 20 en 30. Die zegt, maar er is toch ook nog iets als een vistrek. En de visstand die achteruit gaan. En al deze technologie betekent achteruitgang voor de natuur. Goed, er komen vistrappen. Maar de eerste zijn niet heel erg effectief. Er komen metingen van Rijkswaterstaat. Er wordt gekeken naar de waterkwaliteit. Dat wordt een nieuw belang. Die waterkwaliteit wordt ook steeds belangrijker in internationaal verband. En wat historici zeggen, in de jaren 80 leidt dat tot de ecologische wending in het waterbeheer, waar we nu nog middenin zitten. Na de
bijna overstromingen van 93, 95 moet het veiligheidsprogramma een update krijgen. Maar dat wordt, nadat er een noodprogramma is met deltaplan grote rivieren, ruimte voor de rivier en Maaswerk. En daarin wordt een nieuwe ruimtelijke benadering gekozen, waar we nu nog steeds middenin zitten. Maar ook die natuurkant, wat ik net al zei, wat in de jaren 20 eigenlijk al voorzichtig om de hoek begint te kijken, wordt gecombineerd met de veiligheidskant en de economische kant. De Maasroute, want let wel, de binnenvaart, ook na de sluiting van de mijnen, blijft belangrijk. Met die containerschepen blijven heel belangrijk. Dus je moet ook zorgen voor die bevaarbaarheid. Er zijn ook heel grote scheepvaartsluizen naast die constructies uit de jaren 20 gebouwd. Grote schutsluizen voor de grotere hoeveelheden goederen die je moet vervoeren. Dit is denk ik wel bekend, maar dit is de synthese van het gedachtegoed ecologisch, economisch en veilig in één grote governance-constructie. Nog even heel kort, want er is nog een belang, dat is de EU. En die zegt dat de waterkwaliteit op een bepaald niveau moet komen over een paar jaar. En daar heeft Rijkswaterstaat ook een programma voor, om die biodiversiteit te stimuleren. Met bijvoorbeeld het neerleggen van dode bomen, het weghalen van die harde oevers, geleidelijke overgang, geultjes, beekmondingen en dergelijke, om aan die biodiversiteitsnormen en waterkwaliteitsnormen, chemische kwaliteitsnormen ook, te voldoen. Even kijken. Ja, dit hadden we al gezien. Het is al vanmorgen al genoemd. De randvoorwaarden, hydraulische randvoorwaarden voor dat Maaswerkenprogramma, dat gaf aan dat het een afvoer moet kunnen keren van 3275 kuub. En we hadden 3260. Dus we moeten opnieuw aan het werk. En dat doen we ook met alle beheerders, ook in het buitenland. En de Maas hebben we voor de laatste keer aangepakt. Dat is al 3 keer eerder gebeurd. Waarschijnlijk is dit de laatste opknapbeurt. En daarna gaan we waarschijnlijk andere constructies bedenken. Maar dat is nog in de toekomst. Maar die moeten opnieuw worden aangepakt. Ik zei, ze zijn heel onderhoudsgevoelig. Dus dat technische beheersingsdenken, dat is niet in zijn tegendeel verkeerd, maar dat heeft zeg maar een ingewikkelde synthese aangegaan met die natuur- en milieufuncties, met de ecologische wending en met de ruimtelijke aanpak waar we nu volop mee bezig zijn. Daar wil ik bij houden. Dankjewel. Geen vragen voor meneer Toussaint? Wat betekent uw verhaal over de geschiedenis voor nu? Wat kunt u daarvan leren? Wat neemt u daarvan mee in uw planvorming met betrekking tot bijvoorbeeld klimaat enzovoorts? Nou, een heleboel. Ik denk het belang om zoveel mogelijk te anticiperen. Hè? Dus om ver vooruit te kijken samen met alle partners die je hebt, ook in binnen- en buitenland. Iets wat tot zeg maar, de jaren 30, toen we toch verrast werden in 1926 door die enorme overstromingen, onvoldoende gebeurde. Dat daarna steeds meer wel aan de orde was. Het tweede is denk ik, wat je daarvan kan leren, dat het enge sectorale denken, dus alleen het ingenieursdenken niet voldoende is. Je hebt dat nodig, zie die hele knappe constructies, die redelijk gefunctioneerd hebben, maar je moet het combineren met andere perspectieven. Dat is denk ik wat ik vertel dat ook in andere verhalen wel. Hè. Je moet, en dat heeft Rijkswaterstaat, is dat een moeizaam leerproces geweest. Je moet dat
ingenieursdenken combineren met ecologisch denken, ruimtelijk denken. Je moet meerdere perspectieven op elkaar leggen. Ik denk dat dat heel belangrijk is. Dank u wel, meneer Toussaint.